één goed advies kunt geven aan de volgende mensen, wat zou het zijn? Altijd jezelf blijven, zo spontaan mogelijk. Want ik moet zeggen, het zijn allemaal mooie meisjes, maar de ene heeft toch meer dat stralen dan het andere op het podium. Dus echt glimlachen en er gewoon voluit voor gaan. Welke kwaliteiten heeft een mis nodig om te winnen? Hallo, een mis heeft heel wat kwaliteiten nodig. Denk vooral aan de uitstraling eigenlijk. Want het feit dat jij België eigenlijk vertegenwoordigt, ja, moet er toch wel een beetje goed uitzien. Ook denk ik dat je heel veel mensenkennis moet hebben en veel over België zelf weten. Ik denk dat dat eigenlijk bijzonderst is en dat je gewoon eigenlijk, ja, vooral uitstraalt en iemand bent die gelukkig is. Waarom doe jij mee aan Miss België West-Vlaanderen? Omdat er mij iemand ingeschreven heeft en omdat ik dacht van ja, leuke uitdaging, ik ga dat wel doen. Wat vond jij van vandaag? Ik vond het een speciale dag. We hebben ons al veel moeten voorstellen, maar dit is toch wel een speciale locatie wat het wel bijzonder maakt. Ik vind dat je een heel mooi kostuum aan hebt, een mooie outfit. Zou je die zelf ook kopen? Oh ja, voor de ene keer misschien wel, maar niet alle dagen aandoen. Ja. Wat vond je het leukste aan vandaag? Eigenlijk de ervaring zelf van te leren defileren eigenlijk. Leren werken met de camera, met de fotografen, dat je moet poseren en allemaal. Ik vind allemaal een ervaring erbij. Dat is eigenlijk waarom dat eigenlijk allemaal zo leuk vindt. Waarom doe jij mee aan Miss België West-Vlaanderen? Het is eigenlijk een beetje cliché, maar toch eigenlijk een soort van ja, kinderdroom eigenlijk, om het grote avontuur eigenlijk aan te gaan. En ook, ik zou later ook graag kunnen verder gaan als model. Dus ja, een verkiezing als Miss België kan daar echt wel een duwtje in de rug voor geven. Dus eigenlijk, dat zijn eigenlijk de beweegredenen achter mijn inschrijving. Wat vond je van vandaag? Heel leuk, echt waar. Welke kwaliteiten moet een mis hebben voor jou? Ze moet mooi zijn, ook vriendelijk tegen iedereen. Ze moet een uitdaging aan willen en echt willen doorzetten, niet bang zijn. Als jij één troef zou moeten zeggen, wat zou jouw troef zijn? Ik kan redelijk goed spreken voor het publiek en ik ben ook sociaal. Vooral, ja, dat. Wat vond jij van vandaag? Ik vond het leukst de ervaring, heel de avond eigenlijk. Het was een speciale dag en het zal lang bijblijven. Ik vond in feite het defileren het tofste, want het is toch wel tof om eens te leren wandelen, hoe je in feite moet lopen en zo. En Isabelle heeft dat ons heel goed uitgelegd, dus dat was wel tof. Hoe zijn de voorbereidingen gelopen? De voorbereidingen gingen in feite heel vlot. Ik dacht dat het wat langzamer ging gaan, want uiteindelijk, wij hebben ook geen professionele ervaring genoten. Maar uiteindelijk, het is allemaal vlot verlopen, ja. Ja, ik vond de voorbereiding ook heel vlot verlopen. Het is allemaal goed gegaan en het resultaat mag er zijn, denk ik. Wat zou het voor jou betekenen om Miss België te worden? Ik zou het heel fijn vinden om Miss België te zijn. Ten eerste ook omdat ik hou van nieuwe ervaringen. Je leert heel veel mensen kennen. Je ontmoet heel veel nieuwe mensen. Je ziet heel veel dingen. Je komt op heel veel verschillende plaatsen. Wat betekent het om Miss België te worden? Het zou vooral betekenen dat ik veel kan doen voor mensen. Ik denk dat ik vanuit, als ik Miss België zou zijn, dat ik veel het goede doel kan steunen. Dat ik eigenlijk toch mensen aan het lachen kan brengen. Een plezier kan zijn dat ik langskom of zo. Wat zou het voor jou betekenen om Miss België te worden? Eigenlijk een heel nieuwe ervaring. Eigenlijk, ja, je wordt meegesleurd in een soort jaar waar je niet weet waar dat gaat eindigen. Het is ook een soort springplank voor iets nieuws. Voor tv of voor bladen of voor modeshows en echt voor alles. Wat een goede mis moet hebben?
Vooral uitstraling, tweetaligheid. Ze moet goed kunnen omgaan met mensen, wat dat vrij belangrijk is. Vonden jullie het leuk vandaag? Ik ook, en ik vind dat iedereen dat wel goed gedaan heeft. Ja, het was een leuke ervaring weer bij vandaag.